Ja, en dan komt ze in Middelaar met een prachtig goed zicht op het water wat we niet kunnen zien. Maar als we het dan toch over water hebben, nooit geweten dat de Titanic, in ieder geval wat er nog van over is, zich in Middelaar bevond. Met een soort van, ja, beste stuurman. Kijk wat leuk. Hallo dames. Herfstvakantie, hè. Kijk of er een stoes is. Als er nou een stoes is, Over de buren. dan gaan we naar de buren. Wat is dat? Zijn dat opa en oma hier? Ja? Van jou? Ja? Oh, jij woont naast opa en oma. Ja? Zijn ze thuis? Dat weet ik niet. En jullie hebben vakantie natuurlijk. Ja? Oké, wat waren jullie aan het doen? Chillen? Ja? Wie is er nog meer? Nog 3 kinderen. Familie of niet? Vriendinnen? Een zus en vriendinnen. Zus en vriendinnen. Oudere of jongere zus? Ouderen. Oké. Ja, volgens mij zijn ze er niet. Maar dan kan ik het jou misschien ook wel vragen. Wat gaat... Nee, niet weggaan. Ja? Hallo, Hallo. ik ben Bas en wie ben jij? Lieke. Lieke. Ja. Hey Lieke, weet jij het verhaal van de Titanic? Nee. Echt niet? Nee. Waarom heeft de opa een halve Titanic in zijn tuin staan? Die stond eerst in de wei, maar nu staat hij daar. En jij hebt nooit aan opa gevraagd van opa, was het verhaal van de Titanic? Nee. Niet? Nee. Niet? Oh. Ik kon jullie net buiten horen, weet je? Ja, maar kom het. Ja, maar kom. Wacht even hoor. Ja, maar hier. Kijk, dat kan ik ook hè. Julia. Lieke, Ja? ja, nu moet je niet weglopen. Oh, hallo. Oma. Oma. Zij hebben mij ook al lopen filmen. Bent u de oma van Lieke? Dan ga ik ga oma eerst eens even keurig netjes een handje geven. Dag mevrouw. Hallo. Kent u ons programma? Ja, toevallig? ja. Oh. Dan vind ik dat al heel wat dat u op ons afkomt. Meestal is dat een goed teken. Ja? Wij vroegen, oh kijk nou toch wat leuk. Kijk, Sander Kiek. 3 van die cupjes en weg zien ze weer hè. Leuke kleindochters. Ja. Ja. Zeker, zit ook. Ik had een vraag over de Titanic. Oh, dan moet even mee naar afgelopen. Ik zal even mijn man roepen. Kom maar mee. Ja, mogen we mee? Ja, loop maar mee. Nou komen ze natuurlijk door de achtertuin dadelijk. Oh, het wordt alsmaar leuker. Hella. Henk. Oh, je kan volgens mij wel 3 afleveringen opnemen. Waar is hij? Is weg. Hij is weg. Koffie te drinken. Is dit... oh, hij is koffie drinken. Ja, hier bij de buren. Bij de buren. En wie verzamelt dit allemaal? Ik, hè? Heeft het nog een bepaalde... Is hem dat? Ja, dan komt hij aan. Daar komt hij aan. Ja, dat is de captain van de Titanic. De captain van de Titanic. Ja. Ja. How do you do, sir? Ja. Ja. Hoi, Bas. Ja, Bas, hallo. Ja. Maar niemand kon het mij vertellen. Althans, de kleindochters die kenden het verhaal niet. Nee. Ja, hij stond eerst in de wei Ja. en nu staat hij hier, de Titanic. Nee. Oma die zei van, nee, maar dan moet je mijn man hebben. Ja, ja. En toen gingen we u zoeken. U Ja. was spoorloos, u zat Ik zat koffie bij- te drinken. Ik zat bij de buurvrouw, hè. Oh, ja, ja. Ja. Is dat vertrouwd? Zeker. Ja, oké. Goeie buurvrouw. Ja. Maar wat is het verhaal van de Titanic? De Titanic heb ik gemaakt voor een concert van de fanfare. En dan hadden we dus dat lied wat het betreft van de Titanic, de film. Ja, Die van, werd gezongen. van Celine Dion. Ja. En die stond dus vuur op die boot. Hè? Ja. Nou, daar heb ik dus nagemaakt. En Marijke die zong toen dat stuk. En dan hebben we dus de film, een beetje de waaier eronder. En dat was het net of het echt was op de zee. Hè?
Was het een succes? Ja. Ja? Ja. En hij heeft de laatste keer is hij bij douche hier gebruikt bij de Jeep. Dan hadden we een waterconcert. En daar hebben we hem ook weer gebruikt. Hebben we dat stuk ook weer gedaan. Ja. Oh, dus dat weet iedereen in Nederland. Ja, Want als je een Titanic nodig hebt, dan moet je bij Henk zijn. Ja, en nu heb ik hem eigenlijk klaarstaan voor de loop van Gennep. Hè? De loop van Gent? De loop van Gennep. Hier, de loop van Gennep. Hier willen ze toch de loop van Gennep maken. Dus zullen we zeggen, dat, als het hoogwater komt, dan hebben we meer water als ze kwijt kunnen bij een bos. Dat ze dat hierin willen laten lopen. Oh. En vandaar heb ik hem daar nou neergezet. Ik denk, dat kan ik vast vragen. Hè? Ja, maar het is maar een halve. Ja, maar het begin is het natuurlijk. Hè? Ja, en wie is de kapitein? Vind ik zo'n grappig mannetje wat erin zit. Ja, de pop van de kleine was dat. Ah, Vroeger. kijk. Ja. Ah, kijk. Hey, maar jullie zijn wel, hoe moet ik het zeggen, handig, verzamelaars. Ja, dat verzamelen doet mijn vrouw allemaal. Hè? Die verzamelt dat. Maar het staat er, Thea, het staat er allemaal zo keurig netjes bij. Ook alsof het een soort van openlucht-etalage. Ja. Dus daar zit wel een gedachte Ja, ja. achter. Ja, de mensen komen hier nog eens een keer kijken, zeg maar. Hè. Dan hebben we hier wat te doen. Af en toe een keer een Serieus? barbecue, zeg maar, van divers, van de vervaren. En dan doen we hier een barbecue houden. Dus die mensen komen hier achter en die vinden dat wel leuk om even te kijken. Hè. Ja. De fanfare heet divers? Nee, de vervaren heet Muziekvereniging Middelaan ook tegenwoordig, vanaf 1 januari. En we hebben dus een oude club. En dat is de club divers. Oké. En die is divers omdat er dus uit verschillende dorpen komen, verschillende instrumenten kunnen bespelen en zo. Zo'n daarom heet divers. Oh, dat klinkt wel heel leuk. Ja, dat is ook heel leuk. En zijn we dan ook meteen aangeland bij het verhaal instrument? Ja, Zoals ja. Henk die... je bent een blazer? Ja, ik ben een Al twee. basblazer. Ik ook. Ja. Ook? Ja. Thea blaast de bugel en ik blaas een basgiet. Daar zit er ook nog eentje hier. Dus jullie Maar- zijn allebei basblazers? Nee, Bugel. Thea die Bugel, bugel, ja. dat is Bugel. die daarvoor hangt, Oké. zeg maar. Dat is de oude van haar. En die andere, ja, die deed de vervaren weg. Dus dan kun je die van een paar centen kopen. Dus dan hangen die weer aan de muur. Hè. Dat is er nog eentje van de buurman. Die had, dat is de koorhoorn. En die had de buurman gekregen toen hij 50 jaar bij de vervaren was. Dat is wel een hele Ja, mooie. Hadden we hè? mooi op een stuk staan, een bloemstuk erop en zo. En dat is dat we daar gemaakt. Ja. Chic. Oh, daar is hij! Ik dacht, waar is die gebleven? Maar ja, dat is de bedoeling, hè? Dat de cameraman Ja, ook zijn die eigen moet- die verhaaltje moet ja. vertellen. Ja. Terwijl wij hier staan te ouwen. Nee, ik wilde net een heel slecht woordgrapje maken. Als Thea nou ook een basblazer was Ja. geweest, hadden we 3 bassen op een rijtje gehad. Ja, hadden we ook wel maar dat is gedaan. nou niet. Niet? Nee, ik Oh, wel niet, man. Juist. Ja. Hey, en, want ik zeg net tegen de mensen thuis, ik zeg van hier kunnen we volgens mij wel 3 onderweeks vullen met verhalen. Die schaatsen, Ja. zijn die Kijk, mijn kinderen op Die scherm. zijn kinderen? Ja. Ja, mijn eigen kinderen. Ja. Ja. En we hebben nog van hier de Zou oude zeggen. liggen. Ja, ach ja. We zoeken van alles bij elkaar en dan leggen we het hier weer neer. En de ene keer gaat het weer weg. Kijk, daar ligt nog een beetje klaar. Dat willen we eigenlijk wegdoen, zeg maar. Hè? Echt waar? Ja. Het is om de eerste plaats. Ik heb dat vroeger gemaakt van oude beulers. Hè? Zie je? Dit, dat is eigenlijk een oude beuler. Dit. Die zaten vroeger aan elkaar. Daar heb ik dan zo'n kalkje van gemaakt. Maar alleen de planten kunnen niet tegen dat kopen. Hè? Dat is het probleem. Dus dan kunnen we De wat planten plastic in. kunnen niet tegen het kopen. Ja. En vandaar doen we dat. Hè? En pastoor had ook geen interesse voor de Nee, communie? maar het is een beetje te groot. Ja, hè? ze- Een beetje, ja. een beetje te groot, ja. Maar wel leuk. God, maar als ik dat zo een beetje bekijk en beluister, dan hebben jullie eigenlijk jullie plekje buiten. Ja. Want jullie zitten volgens mij veel we zijn er buiten. altijd buiten. Ja. zeg maar. Ja, tenminste, als het een beetje weer is, zitten we buiten. Dan hebben we hier de stoelen staan. Kunnen we de luiken uit doen. En dan zitten we eronder. Ja, Want wij zijn van de verhalen, hè? ja. Ja, maar jullie hebben jezelf omringd met allerlei verhalen. Ja. Want allemaal die dingen die je dan ziet, Ja. die hebben weer een verhaal. Dus als je naar de hoorn kijkt, Ja. dan denk je aan de buurman. Ja. Ja. En, gaat dat ook Ze zo? zijn- Ze zijn nog laatst van de muur geweest. We hebben namelijk 100 jaar bestaan van de vervaren. Ja. En na de oorlog, was Sint-Agatha, ligt dus aan de andere kant van de Maas, zat hier een pontje. zit Ja. hier. En die heeft toen ons instrumenten geleend. Zal maar zeggen, de instrumenten geleend voor de vervaren. Om te kunnen weer kunnen gaan blazen, na de oorlog. Hè. Nooit teruggegeven. Die hebben we nooit teruggegeven. Nou hadden we afgelopen keer hadden we dus het concert.
En toen hebben we van tevoren zijn we naar Sint Agatha geweest, hebben we die instrumenten teruggebracht, zogenaamd. En dat waren die instrumenten die dus de pont overgingen. Ja, dus, daar hebben we nog een mooi filmpje van. Ja, ik neem aan redelijk confronterend voor de mensen in Sint Agatha. Ja, alleen Zo van, hey jongens. Ja. Ja, en zo gaan we nou van dit jaar, volgend jaar gaan we naar Ubergen. Ubergen. Beek-Ubergen daar? Nee? Ubergen, daar boven in Holland. Ja. Daar hebben ze ook de instrumenten en middelen geleend voor de vervaren weer kunnen beginnen na de oorlog. En daar gaan we nu een uitwisselingsconcert doen. En dat doen we dus 18 juni volgend jaar. Dus iedereen kwam bij jullie instrumenten lenen? Nee, brengen. Brengen? Brengen, want hier was niks meer. Hè? Hier stond na de oorlog nog 3 huizen. En de rest was allemaal weg. Zo slecht was het gesteld met Middelaar? Ja, dat was heel slecht gesteld, ja. Maar ben je echt Ik ben hier, geboren en getogen? Ik ben nog net niet geboren, ik ben in Nijmegen geboren. En ik was 14 dagen oud, toen kwam ik in dat huis. Dus dat was de oude, van mijn oude lui. Dus dat is nog haast 72 jaar, zeg maar. Ja. Ja, 72 jaar oud. Ja. Erg leuk. Ja. Dus en dan ook... En het was ook een van de eerste huis wat na de oorlog weer herbouwd was. Oké. Ja. Het ouderlijk huis Het ouderlijk huis, ja. van Henk. Ja. Ja, nu zit er mijn zoon in dus. Ja. Hoe leuk is dat om de kleindochters... Ja, hè? Ja. We hebben er eentje naast zitten en eentje zit hierachter. Als je hier naar achter kijken, dan woont hij daarachter. Zie je. Ja. Dus alles rondom het huis. Hè? Ja. En wat ik dan... Want ik word dan betaald om goed om me heen te kijken. En daar dan weer vragen over te stellen. Jullie hebben een eigen bankje. Ja, wij waren allebei 60, dus samen 120, zie je. Inderdaad. Ja. Maart 2008? Nee, wat staat er nou? Ja, maart 2008 waren we samen 160, dus dat is 120. En toen kregen we van vrienden die bank. Kwamen 's morgens, waren ze buiten de bank aan plaatsen. Ja.